Het Pastorale Festival, dat was natuurlijk altijd in het voorjaar. Nu dit festival in november. Is het de bedoeling dat het ook zo blijft? Nou, in ieder geval de Pastorale was in de zomer, ja. Dat ging niet meer door. En vandaar dat er een soort wintereditie Pastorale komen is. Maar dat heet dan tegenwoordig Muziekfestival Nisse. Toen dachten we van ja, het is zonde om die pastorale helemaal verloren te laten gaan. Laten we proberen toch dit jaar nog een festival te organiseren. En omdat Kees een nieuwe programmeur is, dan meteen ook onder een andere naam. Ik hou sowieso heel erg van festivals. Ik hou van de sfeer, ik hou van het feit dat je andere muzikanten kan zien. En ik vind het gewoon heel leuk dat een mooi festival als Pastorale, waar dit een doorstart van is, dat het dus toch een vervolg heeft gekregen. Normaal was het altijd in de zomer en dan was die buiten op het gras voor de kerk. En dat was altijd geweldig. En dit is weer een soort andere setting, maar nog steeds heel erg sfeervol. En vooral die singer-songwriter evenementen, ja, die vinden wij natuurlijk heel erg leuk. Dat je eigen liedjes kan laten horen. Dus ik hoop eigenlijk dat daar alleen maar meer van komt. Het voelt wat ik deed als een geschenk. Het komt zo vallen uit de lucht. Maar aan de andere kant heb je, werkt dat dan het verschil? Ik vind het echt een geweldig initiatief van, dat ze dat organiseren. Dat ze talenten hier uit de buurt ook een kans geven. Want je kunt wel een bekend iemand ineens zetten, maar eigenlijk is er genoeg talent in de regio. Ik vind het echt geweldig dat ze dat dan de kans bieden daarvoor, zeg maar. Dus ik vind het echt super. Ze zeggen een mens is geboren uit slik, maar een mens eigenlijk niet. Ja, dat zei ik. Spieren en bloed, vlees en botten, een vete lijnen hasses en een ijzeren rik. Wat is het verschil met de Pastorale? De Pastorale was heel veel alternatieve en muziek, wereldmuziek, volkachtige dingen, van alles en nog wat. We willen toch wat meer naar de wat toegankelijkere muziek voor een volgend festival. Dat het voor heel veel mensen leuk kan zijn, dat mensen ervan kunnen genieten. Wat vindt u van het festival tot dusver? Nou, ik ben hier net 10 minuten. Ik heb heerlijk gegeten. En wat ik net gehoord heb was erg goed. Ja. Leuke mensen, leuke muziek en een erg leuke locatie. Pastorale Festival, dat was altijd in het voorjaar, nu in het najaar. Vind je dat een vooruitgang? Nou ja, het najaar is toch allemaal een beetje een dood moment. Dus ja, ik vind het wel een vooruitgang. Absoluut. Absoluut. Ja. Geweldig. Ik vond het vooral koud. Koud. Erg koud, ja. Bevroren. Ja, ik ben ook blij dat ik een jas aan heb, hoor. Ja, precies. Maar dat heeft ook wel weer wat. En de muziek verwarmde ons en hopelijk het publiek ook wel. Dus. I come back to you. Het is nu ook nog een gratis festival. Overwegen jullie nog om bijvoorbeeld volgend jaar nog een entreeprijs te gaan heffen? Wij hebben het nooit gewild. We willen dat het voor iedereen toegankelijk is. Maar ja, wat het volgend jaar gaat worden, we weten het niet. Stel, je zou er €5 of €7,50 voor gaan betalen? Geen probleem. Geen probleem. Nee, dat is het wel waard. Ja, eigenlijk heel bijzonder dat dat niet hoeft nu. Volgend jaar in ieder geval wel weer een muziekfestival Nisse? Procentueel gezien 100% zeker, ja. Nou, dat zullen we nog overleggen. We kijken eerst hoe dit gaat. En als het echt een succes is, dan denk ik dat ze er niet van onderuit komen om toch een festival te organiseren. I'll come back to you.
Sandra.